Minister Art van der Steur van Veiligheid en Justitie weer van de morgen op bedrijventerrein De Himrek in Ljouwert. De bedrijven krijgen een certificaat omdat ze al 10 jaar met succes aan de veiligheid werken, onder andere met camera's en surveillance. Er is daardoor minder criminaliteit. De bezuiniging van €100 miljoen op de regionale omroepen per 1 januari 2020 wordt haast onmogelijk als het besluit door de mediawet uitgesteld wordt in de Eerste Kamer. Dat zei directeur Jan Koster van Omroep Friesland. De partijen in de Eerste Kamer hebben nog een soort vragen en willen eerst alle tassissings van staatssecretaris Sander Dekker op papier. Op 1 maart praten ze verder. De weer van de morgen brand in het veevoerfabriek in Sleert. De brandwacht kon voorkomen dat het Lietse brandje uitgroeide na een grote brand. Maar werkers ontdekten dat het plafond warm wie. De brandwacht had een part van het plafond voorthellen en de brand daarachter blust. De oorzaak is nog net duidelijk. De Friese dichters Janneke Spoelstra en Hein-Jaap Hilarides dragen poëzie voor op Malta. Ze wien daar voor het project Potatoes Go Wild. Frieske en Maltese gedichten en poortjerappels worden uitwisselen. Joen en vannacht komen ze op winterse buien, zelfs weer te snieën. Het wordt om de 2 graden hinnen. Morgen minder wien, komen ze op een regenbui en maximaal 1 graden.